Okido, Erik. Laat maar wat zien. Ja, dit zijn de eerste pagina's. De zwart-witte, hè? Ja. Dan gaat het weer zo bij oplossen als in de Pine, zo zonder contourlijnen. En dan wordt het weer met steunkleuren aangevuld. Ah ja. Maar het begint, je wordt gelijk... Het zijn visioenen en dromen, dus ik begin gelijk met een soort droomsequentie. Waardoor je dus gelijk heel erg... Ik vond het mooi, want je krijgt heel erg het idee van wat voor tijd we het verhaal zich afspeelt. Ja, wat voor verhaal is het eigenlijk? Vertel eens, wat zijn we aan het zien nu? We kijken nu in de droomwereld van Hallsten Thordsson. Dat is de hoofdrol uit mijn boek. Je nieuwe boek, ja. Dat heet De Balling. En balling in, vind ik een mooi woord. Want het gaat over iemand die verbannen is. Ja. En terugkeert. En ik vind balling ook, zit ook iets van balling van vuist in of zo. Weet je wel. Mm-hmm. Dat vond ik mooier dan banneling of de verbannenen of zo. En het speelt zich af lang geleden? Ja, op IJsland. Maar dan vlak voordat IJsland gekerstend werd, dus in de 10e eeuw. Dus zo 900 nog wat. Ja. Want IJsland bestond toen net, bestaat pas sinds de 9e eeuw. Okay. Eind 9e eeuw. Dus het was een prille kolonie eigenlijk. Ja. Geïsoleerde families die tegenover vrij harde natuur geïsoleerd leefden. Mm-hmm. Zonder overkoepelend gezag. Viking verhaal. Ja, een Viking. Maar je zou het ook kunnen omschrijven als een western. Want het heeft heel veel parallellen met de Amerikaanse frontier. Oké. Okay. En in het Europa van rond het jaar 1000 was dit eigenlijk de meest westelijke frontier. Natuurlijk, voor de westerse beschaving. Ja, want je hebt Murder Ballads gedaan. In hoeverre lijkt dit daarop? Of helemaal niet? Nee, het lijkt er niet op. Behalve dat ik misschien het heel erg zoek in kleine mensen. Niet in wereldschokkende verhalen. Mm-hmm. En dat het natuurlijk een historisch verhaal is. En het leuke van historische verhalen is dat het eigenlijk een soort mythologie wordt. Eigenlijk een soort fantasy eigenlijk. Je kan, zeker over vikingen kan je, daar is eigenlijk heel weinig over bekend. Dus dan kan je eigenlijk gewoon, 90% kan je gewoon uit je duim zuigen. Dat is heerlijk natuurlijk voor een auteur. Valt niet te controleren. Nee, valt niet te controleren. En wat heb jij met vikingen? Want je bent zelf natuurlijk, je hebt IJslands bloed, hè? Nee hoor, Fins bloed. Oh, Fins bloed. Ja. Mijn moeder komt uit Finland. Okay. Daar zaten op zich geen vikingen hoor. Het zuiden was wel Zweeds. Maar de Noordse cultuur, de Scandinavische cultuur, heb ik natuurlijk met de paplepel ingegoten gekregen. Dat is wel waar, ja. Dus het heeft altijd wel heel erg mijn interesse gewekt. Dus eigenlijk nu pas. We gaan ondertussen van alle pagina's kijken. Dus ik maakte op de lagere school al vikingstrips. Oh, okay. Dus ja. Maar waarom nu pas in je carrière eigenlijk dan? Omdat ik nu pas, weet ik niet. Nee. Ik voel me nu als auteur misschien daar eindelijk toe in staat om dat te doen. Ja. Ik heb misschien, dat heeft ook met zelfvertrouwen te maken of een bepaald soort rust of zo. Misschien een soort fuck you attitude van dit is wat ik doe en zo doe ik het. Ja. En mijn vorige boeken zijn dermate succesvol dat je dan ook denkt van oh... Nou, dan ga ik nog even een stapje verder, weet je wel. Dat geeft ook heel veel zelfvertrouwen. En het is je eerste lange verhaal, hè, eigenlijk? Ja, ik wilde heel graag kijken of ik... Ik heb alleen maar korte verhaal gemaakt. En ik wilde eigenlijk kijken of ik dat kon. Een lange story arc, een grote story arc. En hoe gaat dat? Nou, heel erg goed eigenlijk. Want ik beschouw die... Ik maak het gewoon per hoofdstuk en per scène. En dan dat is eigenlijk hetzelfde als korte verhalen maken. Ja. En die rijg je aan elkaar. En dan heb je eigenlijk gewoon een lang verhaal. Zo simpel is het. Ik moet alleen zorgen dat ik... Dat deed ik bij Pines ook. Ik verzin eerst de personages. Ja. En bij Pines had ik natuurlijk die moord. Dat was een soort focaal punt van elk verhaal. Maar daaromheen... Ja. En die liedteksten waren natuurlijk... Maar die zijn zo puntig en zo vaag. Daar kan je eigenlijk alle kanten mee op. Het belangrijkste is dat ik hou heel erg van character-driven verhalen. Ik hou niet zo van plots verzinnen en zo. Dat vind ik altijd een beetje... Mm-hmm. Ja, is niet zo mijn ding. Weet je wel. Vind ik eigenlijk altijd een beetje een spelletje met je lezer, een plot. Want ja, jij weet het al, alleen de lezers nog niet. En dan is het een soort puzzel. Maar oké, als we moeten zeggen, waar gaat dit boek over in het kort? Het gaat over een jonge man die is in het IJsland van de middeleeuwen. Als je moord had gepleegd, dan werd je verbannen. En dan had je nog verschillende gradaties in. Mm-hmm. Maar dat betekende eigenlijk dat je...
dat je op het eiland was je eigenlijk vogelvrij. Dus iedereen die kon jou doodslaan zonder repercussies. Okay. Dus het beste was om gewoon het eiland te verlaten. En dat deden heel veel jonge mannen ook. Die sloten zich dan aan bij vikingbindes of bij legers. Die werden vaak de huurling. Mm-hmm. Dus ik laat mijn held terugkeren na een x aantal jaren in ballingschap geleefd te hebben. Ja. En ik heb hem wat wij nu een posttraumatische stressstoornis zouden noemen. Ja. Heb ik hem meegegeven, want hij heeft natuurlijk heel wat gezien. Ik heb hem, dat komt misschien in zijn visioenen en zo komt heel veel geweld terug. Mm-hmm. Hij heeft zich flink misdragen. Hij wil eigenlijk rust vinden. Maar hij merkt dat eigenlijk niemand op zijn terugkeer zit te wachten. Het is een beetje droevig. Het gaat eigenlijk tussen drie families. Oké. Laat maar even wat zien. Want ja. Dat willen we natuurlijk het liefst. Hè? Wat het werk... Ja, dus ik heb er natuurlijk heel wat mythologische dingen in zitten. Zoals hier zien we bijvoorbeeld de twee raven van Odin. Hè? Odin heeft... Mm-hmm. Waar onze Zwarte Piet ook vanaf is geleid. Maar dat is weer een andere hand. Ja, andere discussie. Sinterklaas is eigenlijk Odin. Gewoon de alvader. Ja, precies. Die had twee raven op zijn schouder. Oké. Okay. En dat zijn Zwarte Piet met Odin eigenlijk. Dat is Sinterklaas met Zwarte Piet. Maar dat ze dat eerder hadden, had je eerder had verteld. Dat is een hele oude, dat is al onbekend. Dus we hoeven eigenlijk die hele discussie kunnen we... Het gaat tot 10.000 jaar terug, die figuur. Ook pre-Germaans al, ja. Is dat een figuur. Ja, maar goed, dat is een heel ander verhaal. Ja, precies. De levensboom zit erin, de Yggdrasil. Oh ja, mooi zeg. En we zien hier Odin, waar Odin heeft zich één oog opgeofferd om in de toekomst te kunnen kijken. Oh. En hij is de patroonheilige van, of de patroongod. Hij is de oppergod in het pantheon, maar hij is ook de god van de dichters en de god van de krijgers. Dus ik geef af en toe van die flar, dat is leuk. Het maakt verder niet voor het verhaal niet uit, maar het is leuk als je wat weet van die Noordse cultuur. Denk je, okay. Weet je, dus, je legt het niet uit in het boek hoe die ze ook... Ik ga niks uit. Misschien dat ik een verklarende woordenlijst erbij doe, maar ik wil geen geschiedenisboek maken. Nee, snap ik. Nou ja, je ziet dan... Dit is dan één figuur die steeds terugkomt, is een droom, hè? Ja. En dit is eigenlijk zo'n soort duivel, weet je wel. En dit is eigenlijk een figuur waarmee hij gevochten heeft. Ah. Iemand die eigenlijk totaal geen moreel besef heeft. En nou, er moet iets van een traumatische gebeurtenis komen in een flashback, waardoor hij echt getransformeerd is. Waar hij heeft gezegd van, ik kap ermee, ik wil niet meer. Weet je. Maar je bent echt nog een beetje aan het puzzelen. Ja, ik maak het verhaal gewoon als ik... as I go along. Ja, precies. Ik heb wel dingen waar ik... Kijk, dit zijn nog pagina's die ik moet inkten. Ik moet uitwerken. Ja, gaaf. Maar het wordt steeds complexer. Ik moet het wel binnen beperking houden. Ik krijg een beetje hulp van de redactie of van de uitgeverij? Of nee. Je doet het gewoon helemaal, je zoekt het helemaal zelf uit. Ja. Oh, het is pittig. Ja, maar wel heel leuk. Ja. Ja. Het is ook echt wel weer kriek. Dit is de tekenstijl. Ja, dit is de pagina die ik nu aan het inkten ben. Ja, mooi man. Het gaat erom dat er komt hier een slaaf komt hulp halen. Met die twee broers van de hoofdpersonage, een vrouw. Maar ja, ik ga het niet uitleggen. Je hoeft niet uit te leggen, man. Het is als die familiesaga uit IJsland. Dat is heel complex. Het is eigenlijk een soort middeleeuwse soaps eigenlijk. Ik snap hem. Maar ik laat je ook weer gewoon aan het werk. Want volgens mij heb je nog heel veel te doen. Ja. Wanneer wil je dat het ongeveer af is? Voor 2020. 2020. Voor 2020. Ja. Oké, dus je hebt nog een jaartje of twee. Ga je er wel mee aan de slag? Ik ben al heel blij met het. Ik ben in december begonnen en ik ben nu al op pagina 40. Ah. En dat is voor mijn doen echt ongelooflijk veel. Ja, want we zijn nu vier maanden verder. Als ik dat volhoud, dan is het misschien een hoop sneller af. Oké, top. Ja. En, daar hadden we het net nog over. Dat is wel even leuk om te melden. Je hebt ook nog Gutsman plannen voor de toekomst. Ja, maar Gutsman is nooit gestorven. Hij is altijd gewoon heel ver in de koelkast. Ja. Maar mijn uitgever in Duitsland, die wil het heel graag uitgeven. Oké. En die wil eigenlijk gewoon... Die is op het niveau dat hij zegt, van het maakt me niet uit. Ik geef gewoon alles uit wat je hebt tot nu toe. Ik zeg maar, ja, maar dan moet ik het afmaken. Ja. Ja, dat maakt niet uit, weet je wel. Dus maar, dat is... En ja, ik las dat boek van Sam met iedereen op Claudia. Ja. En dat is... Sam Peters. Nou, hij heeft die traditie van Gutsman, zet hij heel mooi voort. Want dat is... En toen dacht ik, dat is toch eigenlijk ook wel weer leuk om...
Het is natuurlijk een heel andere strip, maar ik zie wel een soort parallel met die. Omdat het ook een zwijgende strip is, zeg maar. Ja, maar ook het thema is dat achter zo'n vrouw aanlopen en dat ja. Weet je, dat zeikerige, zo'n nerdige figuur. En dan die onbereikbaarheid van zo'n vrouw, dat is ook heel erg wat in Gutsman thema is. Ja, precies. Ja. Maar het moet gewoon af, want het verhaal hangt gewoon in de leegte. Ja. Het is gewoon heel vervelend voor iedereen die het leest. En ik herlas het laatst weer, omdat ik Sam's strip las. En dacht ik, oh ja, ik heb een heel mooi cameootje heb ik erin. Ja. Dacht ik, oh, ga ik het toch maar eens lezen. En dan merk ik dat ik het toch eigenlijk best wel leuk vind. Dus naar de Vikingen, Gutsman. Ja, ik denk het wel. Waarschijnlijk. Ja. Maar ik ga me hier natuurlijk niet vastpinnen. Nee, dat snap ik, man. Maar dit is gewoon wel leuk hoor. Dat mensen weten dat er nog wel een kans is dat we nog meer Gutsman gaan lezen. Zeker een kans. Top. Ik laat je aan het werk. Oké. Dankjewel. Dankjewel. En dan eindigen we mooi met dit poppetje.